kies het merk dat mijn man het lekkerst vindt. Bio. Vooral of dat in het seizoen is. Dat niet uit een of ander gek ver land komt. Op de Belgische kwaliteit. We kunnen ervan uitgaan dat het eten dat we kopen in onze winkels, dat dat ook veilig is. Een ganse reeks, vooral Europese wetten, zorgt daarvoor. We krijgen bijvoorbeeld al heel wat informatie als consument van de etiketten op ons voedsel. Aan de hand van die etiketten weten we ook uit welk land het product komt en welk bedrijf het geproduceerd heeft. Bovendien gebeuren er controles van boer tot bord. We hadden ook nog nooit zoveel keuze als nu. Mango's, bananen en andere exotische soorten, het hele jaar door vinden we ze in onze winkel, want die importeren we uit het buitenland. En ook het voedsel dat van buiten de Europese Unie komt, moet voldoen aan de strenge Europese eisen voor kwaliteit en voor veiligheid. Bovendien gebeurt dat allemaal tegen een betaalbare prijs, want voedsel neemt al lang niet meer de grootste hap uit het gezinsbudget. Ongeveer 12,5% van een gemiddeld gezinsbudget gaat momenteel naar voeding. Dat is helemaal niet zoveel en dat is veel minder dan pakweg 30 jaar geleden. Maar klopt dit allemaal wel? Hoe wordt ons voedsel echt geproduceerd en tegen welke prijs gebeurt dit echt? Wij zochten het voor u uit aan de hand van het symbool van onze voeding, de appel. Ik ging naar de winkel en kocht 3 soorten appels. Belgische Magic Star appels, Bio-appels Gala uit Argentinië en Pink Ladies uit Nieuw-Zeeland. Het is natuurlijk een momentopname, maar als ik kijk naar de prijs, dan blijkt dat de bio-appels de duurste zijn en de appels die helemaal uit Nieuw-Zeeland komen, dat dat net de goedkoopste zijn. Hoe komt het? We staan hier nu in een appelboomgaard en zoals ik kan zien, deze appels die kan je nog niet eten. Die zijn nog volop aan het groeien. We zijn momenteel juni. En de eerste appels die zullen rijp zijn vanaf augustus ongeveer. We kunnen er dus voor kiezen om appels enkel in het appelseizoen te eten. En dan zijn de Belgische appels ook veel goedkoper. Er bestaan fruit- en groentekalenders waarop je kan zien wanneer je seizoensgroenten en seizoensfruit eet. En dan koop je die ook lokaal. Vermijd je ook een aantal kosten zoals transportkosten en heb je ook geen CO2-uitstoot. Maar sommige mensen zweren bij de Pink Lady. En die kan je bijvoorbeeld alleen maar kweken in zeer zonnige landen, zoals Nieuw-Zeeland. Dan moet je die telkens ook transporteren, vervoeren naar België. Hoe zit dat dan met de kost voor transport? Zit dat in de prijs verrekend? En vooral, hoe zit dat met de uitstoot, de CO2-uitstoot van die transportkosten? Wel, eigenlijk valt dat wel mee. 80% van de uitstoot zit eigenlijk in de productie. 10% in het transport en 10% in de verpakking. Het is zelfs zo dat bijvoorbeeld voor tomaten je die soms beter koopt in Spanje, waar ze geen verwarmde serres nodig hebben, dan in België, als je gaat kijken naar de CO2-uitstoot tenminste. Keren we terug naar onze biologische appel. Die was merkbaar duurder dan de andere. En dat is niet alleen voor appels zo, maar dat is voor de meeste biologische producten zo. Die zijn gemiddeld 30% duurder dan gangbaar gekweekte groenten en fruit en vlees. Hoe komt het? Wel, bio is een wettelijk beschermde term. Je mag dat niet zomaar gebruiken. Daar zijn wel strenge regels aan verbonden. Als je biologisch wil kweken, dan moet je aan die regels voldoen. Moet je je producten laten controleren en dan pas mag je het biolabel gebruiken. Waarover gaat dat? Wel, dat is bijvoorbeeld geen pesticiden gebruiken. Gaat er ook om dat je geen kunstmest gebruikt. Je mag alleen natuurlijke producten gebruiken. Bijvoorbeeld koper wordt wel gebruikt in de biologische productie. En als het gaat over het kweken van dieren, ja, dan krijgen die dieren meer stalruimte en dan hebben die ook een langer leven. En dat zijn allemaal zaken die je terugziet in de prijs van bio. Dit is een conventionele boomgaard, ofwel gangbare boomgaard, dat wil zeggen niet biologisch. Er wordt hier dus wel degelijk gesproeid en al dat gif, ja, dat komt uiteraard ook in onze bodem terecht. Dat zijpelt door naar ons grondwater, we moeten dat gaan zuiveren. En hier aan de zijkanten staan ook hagen om ervoor te zorgen, als er gesproeid wordt, dat het niet op de velden in de buurt belandt.
Want ook hier moeten we ons de vraag stellen, zit de echte kostprijs wel verwerkt in de prijs die we betalen voor ons eten als het gangbaar geproduceerd wordt? Want op korte termijn zorgt de intensieve gangbare landbouw voor heel veel producten van goede kwaliteit, die er goed uitzien zonder beestjes, zonder rare plekken. Maar op lange termijn is het een groot probleem voor onze biodiversiteit, put het onze bodem uit, vervuilt het ons grondwater en onze lucht. Maar vooral het kweken van dieren en dierlijke producten, de veeteelt, is problematisch. Bijvoorbeeld 64% van de landbouwgrond in Vlaanderen wordt gebruikt voor de productie van veevoer. En dat is niet het enige. Als je gaat kijken naar de mest die we hebben, daarvan de overschotten aan mest van onze intensieve veeteelt, dan zie je dat dat heel erg onze bodem en ons grondwater gaat vervuilen. Bovendien heb je de kippen, varkens en koeienstallen die heel veel stikstof gaan uitstoten. En stikstof, dat is een stof waar ook wij, mensen, sneller van gaan sterven. En ook voor het klimaat is onze veeteelt echt problematisch. Volgens de FAO, dat is de Voedsel- en Landbouworganisatie van de Verenigde Naties, is de veeteelt wereldwijd verantwoordelijk voor maar liefst 14,5% van de uitstoot van broeikasgassen. En daar zullen wij, en zeker onze kinderen, ooit de prijs van moeten betalen. De vraag is dus misschien niet, is biologisch voedsel te duur, maar is ons gangbaar voedsel misschien te goedkoop? En de grootste vraag van allemaal is, hoe kunnen we ervoor zorgen dat onze voedselproductie in de toekomst geen zonbeslag meer legt op onze aarde? De Europese Unie heeft in haar alomvattend plan, de European Green Deal, al een aantal zaken vooropgesteld om onze voedselproductie iets minder vervuilend te maken. Twee belangrijke punten daaruit zijn dat ze ten eerste wil dat we tegen 2030 de helft minder pesticiden gaan gebruiken in de landbouw. En ten tweede dat ook tegen 2030 25% van de landbouwoppervlakte in Europa gebruikt wordt voor biologische landbouw. Even ter info, in Vlaanderen is dat op dit moment 1,4%, in Wallonië 11,5%. Europa in het algemeen haalt zelfs nog niet 10% van de oppervlakte die op dit moment wordt gebruikt voor biologische landbouw. En ze willen dit dus tegen 2030 al optrekken naar 25%. Is dit haalbaar? Moeten we misschien terugkeren naar een volledig ander voedselsysteem? Wij gingen het alvast even vragen bij Pieter Jan, een jonge boer die sinds 2 jaar zijn eigen biologische boerderij is gestart, die ook nog eens een zelfplukboerderij is. Stel nu dat we zeggen, we gaan in gans Europa naar dit systeem, kunnen we dan alle mensen eten geven, denk ik? Bij de opleiding biologische landbouw van landwijzer hebben we dat eens berekend. En normaal gezien zou dat wel moeten lukken, maar dan, dan moesten we wel wat aanpassingen doen in ons voedingspatroon. Bijvoorbeeld minder vlees en zo, omdat die wel veel oppervlakte in beslag nemen. Nooit gedacht dat er zoveel dingen waren om bij stil te staan als het gaat over voedsel. En dan hebben we het nog niet eens gehad over GGO's, een eerlijk loon voor boeren, verpakkingen en wat is er nog allemaal. De vraag die nu vooral naar boven komt is, hoe is het mogelijk dat we onze aarde zo aan het uitputten zijn om ons van voedsel te voorzien en vooral, hoe kunnen we dit veranderen? Zijn de plannen van de Europese Unie voldoende? Of moeten we gaan rekenen op nieuwe technologieën om voedsel te produceren, zoals bijvoorbeeld kweekvlees? Wil je hier zelf over in gesprek gaan met anderen en er dieper over gaan nadenken? Schrijf je dan nu in als vrijwilliger op samen.eu.